cheat on me, I will become Jonasi. If you lie to me, yeah, I will become Jonasi. And uzozi sola Sengi sigale keke, sengi sigale keke. Become Jonasi. Ngiphumelele ngoba ngikhulele buhlungwini, but pain turned me to a soldier. Now my scars are speaking louder. Ngakhala kakhulu ngaze ngajwayela ukulala ngemanzi izinyembezi, but now ngivuka ngiqine njengelayo. Ngifuna yonke into enhle empilweni. You deserve love. Angisafuni ukuphila ngisawa, ngifuna my blessings phezu kwetafula. Altijd gebied, ik het te diep gedachten. Bij je gevoel in die baas, wat ik los zit achter. En ik gaat scheen, wanneer ik sta met mijn krachten. Die uit de zaal, heet wanneer ik brikkele harten. Vreesprins represent mijn ranken. Alle rippers uit, ik het fok om je kranken. Whatever ik trap, word ik een luda zien number. Die feeling is great, ik het die game in mijn handen. Ik kan zien. Dates met dates, je lijkt die feeling nou die toppers, die kreters. Die spek je mannen, wat staan samen mee? Je bent niet eter, wat fight in me? Hulle praat van mij. Roll op als bos, ngalagat. Je loopt voor ox, respect, hij is talaza. Vang me na, vang je na, 50-50. Maar slaaf, focus wat je